Welkom bij een schöne nieuwe video van Jugend voor Jugend. Een aantal weken geleden hebben jullie misschien de video gezien over de persconferentie van het Limburgs Bestuurdersdag. Vandaag is het zover en met Jeugd voor Jeugd gaan we even een kijkje nemen. Elke keer opnieuw, ik doe het elke keer opnieuw. Zeg dat ik verander, maar opnieuw maak ik weer die fout. I have no friends. Ik sta hier met de gouverneur van Limburg. Hoe is het om de baas te zijn van Limburg? Ik kan het iedereen aanraden, dat is een leuke baan. Ja, ik was gisteren nog in Rome bij de paus en nu hier bij de bestuurders. Dus ja, je maakt heel veel dingen mee in je leven. Ja, En hoe word je gouverneur van Limburg? ja dat is eigenlijk is het gewoon solliciteren. Ik heb naar horen zeggen gehoord dat u actief bent op Twitter. Bent u ook actief op andere social media? Ja, zeker de traditionele, dus Facebook en LinkedIn. Hoewel Twitter eigenlijk wel het meeste doe. Instagram heb ik wel een account, maar ik moet eerlijk zeggen, daar doe ik heel weinig mee. Maar dat kan nog veranderen. En als mijn berichtje op Twitter komt, gaat u hem dan retweeten? Als je goed zorgt dat mijn hashtag van de provincie erin zit of de naam, dan uiteraard merk ik het op. Maar volgens mij heb ik Maarzuinen wel al, volg ik het, dus kom ik het wel tegen. Ik sta hier met Ed Vermeulen, wethouder van de gemeente Gennep, en hij gaat over de jeugdzaken. Gennep heeft een project waarin we middelbare scholieren uitnodigen om, het JOP-project, om jeugd en politiek, om die daarbij te betrekken. En we proberen daar ook altijd een casus, een voorbeeld te gebruiken waar de jeugd van kan leren. En op die manier ook interesse te wekken voor de politiek. Bent u ook actief op social media? Ja, ik twitter onder andere en ik hou het wel een beetje bij. Zou nog wel wat meer kunnen. Ik merk dat de jeugd daar vooral heel erg op inspeelt en dat zouden meer bestuurders kunnen doen. Wij gebruiken Instagram, Facebook, Twitter, heel veel. Snapchat is wat minder geschikt voor politieke boodschappen, want die zijn meteen weg. Maar wij gebruiken wel de meeste sociale media zoals die daar zijn. Ik doe veel op Twitter en veel op Facebook en sinds kort ook Instagram. Is dat om dichter bij de jeugd te komen of voor het hele publiek? Ja, het is voor het publiek, maar het is ook wel jeugd. Ik vind dat als openbaar bestuur aanzetten met de jeugd wel moeten zoeken. Heel belangrijk. En als mijn vlog online komt op Twitter, gaat u hem dan retweeten? Ja, natuurlijk. Dat hangt er even vanaf wat er allemaal op staat, maar in principe zal ik dat graag doen. Ik maak gebruik van zowel Twitter als Facebook. Als mijn video online komt op Twitter, gaat u hem dan retweeten? Ja, wanneer het gaat over Moke Middelaar, retweet ik bijna alles. Elke keer opnieuw, ik doe het elke keer Moet ik nu opnieuw. praten? Zeg Moet dat ik ik achterom kijken? verander, maar opnieuw maak ik weer die fout. We gaan nu even een kijkje nemen bij het buffet. Het gaat heel wat beloven. Het is de week van de kool. Zal ik de deksel optellen? Ja? Het is worst. Boerenkool. Sind Sie auch so froh, dass es die Woche von der Grünkohl ist? Es war nicht unbedingt erforderlich, dass es die Woche von Grünkohl ist, aber es ist natürlich schön, dass es zeitgleich fällt. Und das ist ein regionales Produkt. Bei uns sagt man Hofmus dazu. Also ein wirklich leckeres Essen. Und ich hoffe, dass es auch den Niederländern gefällt. Bent u blij dat het de week van de groene kool is? Ben ik blij dat het? De week van de groene kool is. Ik ben dol op groene kool, dus dat mag voor mij elke week de week van de groene kool zijn. Van de groene kool? Ja. Nou, wat ik net gegeten heb, dat smaakte prima, ja. Dus daar is niks mis mee. Ik wel. En ik denk dat het weer helemaal is zoals het hoort. Zoals u ziet heb ik een vegetarisch bordje en ik hoop dat de anderen de worstjes lekker vinden. Ja. Is het dat? Dat wist ik niet, maar als dat zo is, dan is de week is de eerste nachtvorst geweest. Ik sta hier met burgemeester Pen, dus de burgemeester van Maastricht. Hoe bevalt vandaag? Nou, het is volgens mij, er zijn heel veel mensen, dat is al een heel goed teken. En tot nu toe is het goed. Je zoekt altijd naar gemeenschappelijke doelen en ik denk dat we vandaag al wel wat gevonden hebben, ja. En voelt dit dan, omdat u dadelijk met de bus en zo weggaat, voelt het dan een beetje als een schoolreisje? Ja, een beetje wel, ja. Ja, nee, zo voelt het, ja. Gaat u dan bij je terugkomst ook onder de banken zitten? Ja, maar onze ouders staan niet buiten, dus dat gaat hem niet worden. En laatste vraag, bent u actief op social media? Ja, ik twitter. En mijn Facebook wordt gedaan door mijn ambtenaren. Want anders wordt het een beetje veel. Als deze video online komt, gaat u hem dan retweeten? Dat hangt er vanaf hoe de film eruit ziet. Dan ga ik eerst kijken, maar dan doe ik dat wel, ja. Ja, dank u wel. Nog een fijne dag. Hetzelfde. Hoe vindt u dat de dag tot nu toe is verlopen?
op de vertraging die we een beetje hebben opgelopen is het voor de rest heel goed gegaan. Ik denk dat het thema heel erg actueel was, wat we 8 maanden geleden natuurlijk niet wisten. Maar de ontwikkelingen in de wereld en de ontwikkelingen hoe Europa verder de koers vindt, dat wordt natuurlijk wel heel spannend, hè? En als laatste, ik heb van betrouwbare bron vernomen dat gouverneur van Limburg speciaal voor u vanuit Rome is overgevlogen. Hij heeft me gebeld dat hij inderdaad vanmorgen een persoonlijke audiëntie bij de paus had. Maar dat hij zijn afspraak wilde nakomen. En ik vond het, omdat zijn collega uit Düsseldorf hier was, vond ik dat eigenlijk wel zo netjes dat hij dat deed. Ik heb hem er ook voor bedankt. Want ik kan me ook voorstellen, hij is altijd als brancardier mee naar Lourdes gegaan. Dat hij vanuit zijn inborst heel graag die audiëntie bij de paus had gehad. Is dit nou een soort schoolreisje voor de gemeentebestuurders? Ja, daar zou je het eigenlijk mee kunnen vergelijken. Vooral vanmiddag wat er dan gebeurt, al die excursies. Want dan laten ze ook zien hoe trots ze op hun eigen omgeving zijn, op de regio. En dat is een schoolreisje, ja. Ja, ze hebben niet de broodjes mee, maar ze hebben nu boerenkool gegeten, dus ze zijn er klaar voor. En elke keer opnieuw, ik doe het elke keer opnieuw. Zeg dat ik verander, maar opnieuw maak ik weer die fout. Du bist von die Radio. Ganz genau richtig. Ich auch.